Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij kinderopvang De Berenboot in Oostburg. De Pieterspeurtocht gaat zo beginnen en wij gaan een kijkje nemen. Hallo, wie bent u en wat zijn de plannen hier vandaag? Ik ben Patricia, ik ben een pedagogisch medewerker van Stichting Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen en de locatie Oostburg bij de Berenboot. En wij zijn van plan om een speurtocht met de kinderen te houden voor de 5 december, voor Sinterklaas. Zodat de kinderen PUK, dat is een VVE-project binnen onze stichting, en voor de taalontwikkeling, en die moesten ze gaan zoeken. Dus dat is een lange rit, maar wel heel gezellig. Dus het is de eerste keer dat we het doen. Dus we gaan kijken hoe het bevalt bij de kinderen. Dus Wat is de leeftijd van de gemiddelde kinderen die hier aan meedoen? we hebben een groep van 0 tot 4. En eigenlijk doen we nu met 2 groepen van gemengd van 0 tot 4. Dus het loopt eigenlijk door alles door elkaar heen. Dus. Sinterklaas is weg. Nee joh. Echt waar hoor, dus wel waar. Dit en de man. Nee, hij zat naast me en hij is weg. Sinterklaas is weg. Gooi je handen in de lucht. Zwaai, zwaai, zwaai. Zwaai maar met je hand naar de mensen aan de kant. Strooi pepernoten in het rond van onderuit de zak. En dan klimmen we een keer snel de schoorsteen op en neer. En we springen, springen zo van dak. Denk u nu vast, waar is Sinterklaas heen? Maar ik ben niet alleen. Ik moest nog wat cadeautjes kopen. Dus ben ik een stukje gaan lopen. Jullie hoeven niet te treuren, want om mij te vinden moeten jullie een stukje speuren. Dus vertrek maar op avontuur. Dan zie ik jullie wel verschijnen op de duur. INT, iedereen danst mee. CLUB, dans er als een baas. SINT, de club van Sinterklaas. Zwaai maar met je hand naar de mensen aan de kant. Strooi pepernoten in het rond van... Oh, Sinterklaas die is een stukje gaan lopen, die is cadeautjes gaan kopen. En nou moeten we hem gaan zoeken. Ja, cadeautjes voor in de zak. Kijk, de zak is nog helemaal leeg. Zie je dat? Er zit niks in. Sinterklaas is cadeautjes gaan kopen en nou moeten we hem gaan zoeken. Ja. Spring, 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 spring. En we gaan zwaaien. Strooien. Lim, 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 lim. Fantastisch. Spring, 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 spring. Hey, doe mee met de bietendans. Het is niet moeilijk, nee, je hebt hem zo geleerd. Hey, doe mee en pak die kans. Let goed op, dan gaat het niet verkeerd. Zwaai, zwaai, zwaai. Zwaai maar met je hand naar de mensen aan de kant. Strooi pepernoten in het rond van onderuit de zak. En dan klimmen we een keer snel. Hey, en weten jullie waarom jullie dat nou hebben gekregen? Even wachten, wat heb je nou verteld? Omdat wij Sinterklaas hebben gevonden. En jullie hebben heel hard gewerkt onderweg. We hebben pakjes gegooid en we hebben gedanst. We hebben gespeurd. Wat heb je net gedaan? Gerend, Zwarte Pieter gevonden, dansjes. Was het leuk? Ja. Heb je iets gekregen achteraf? Ja. Wat heb je allemaal gekregen? Een diploma, hè? Ja. En heb je ook wel lekkers gekregen? Ja. Zwarte Piet. Zwarte Piet? Oké. En heeft Zwarte Piet jou iets lekkers gegeven? Ja. Wat dan? Pepernoten. Pepernoten, klopt. Dat was lekker. Ja. Allemaal pepernoten gekregen?